Jarenlange celstraffen voor de overval van muziekfestival Grieps. En de gemeente Hulst daagt Rijkswaterstaat voor de rechter om de vervuilde dijk bij Perpolder aan te pakken op straffen van een dwangsom van 5 miljoen euro. Dat en meer nu in het weekoverzicht van het Zeeuwse Nieuws. Kijk mee van dag tot dag. Zoet water is essentieel voor fruittelers. Niet alleen in tijden van droogte, maar ook om schade door nachtvorst te voorkomen. Maar zoet water, dat is een probleem in Zeeland. Op de meeste plekken is het niet beschikbaar en dus bouwen steeds meer telers zelf een waterbassin op hun terrein. Een investering die ze makkelijk terugverdienen. De laatste jaren hebben we 3 keer gehad dat eigenlijk de oogst gereduceerd werd door de nachtvorst. En dat zorgde bij Rien van Hekken uit Oude Landen voor 30% minder fruit aan zijn bomen en dus minder inkomsten. Dat nachtvorst een steeds groter probleem wordt voor fruittelers komt door de klimaatverandering. De bloei van de peren en de appels is eigenlijk 3 weken vervroegd wanneer ik het vergelijk met de jaren 70, 80. En doordat eigenlijk het klimaat zich verlegd heeft, hebben we geen harde, strenge winters meer en vriest het vaak in het voorjaar. Dus toen hebben wij gedacht, wat is daar nou tegen te doen? Nou, dat is maar één goed middel, dat is beregening. En dus besloot Van Hekken zelf een waterbassin te bouwen, want zoetwater is schaars in de provincie. Eigenlijk kan je wel zeggen dat ongeveer 80% van het grondoppervlakte eigenlijk geen goede zoetwatervoorziening heeft in Zeeland. Dus we moeten het eigenlijk voornamelijk doen met wat er uit de lucht valt en wat er in de bodem zit. Het regenwater en het rivierwater, dat hebben wij nog steeds voor niks. En in Nederland is er geen enkele andere manier om aan zoet water te komen. Dus wanneer je goed nadenkt, is er eigenlijk maar één mogelijkheid: dat water op te vangen, te bufferen en het in de zomer te gebruiken. Water uit grote sloten halen kan in Zeeland ook niet, want daar stroomt voornamelijk brakwater. Land- en tuinbouworganisatie ZLTO denkt na over een structurele oplossing. Enerzijds pleiten wij daarom ook voor extra aanvoer van zoetwater vanuit het hoofdwatersysteem. Dat kan bijvoorbeeld vanuit het Volkrakzomeer. Er zijn ook plannen toe. Anderzijds kan het met waterleidingen zijn. En dat is wel iets waar we zeggen als ZLTO, waar we nu ook met een coalitie van een aantal partijen aan willen werken om die zoetwaterbeschikbaarheid op de bedrijven echt te verbeteren. Maar voor het zover is, zijn de telers dus nog afhankelijk van zoet water dat uit de lucht komt vallen. Ten Kate verwacht dan ook dat er de komende jaren veel waterbassins bijkomen. Je ziet het echt dat het zeker bij de fruittelers, dat het gewoon echt op grote schaal nu wordt aangelegd. Het is natuurlijk gewoon een mooie manier om meer bedrijfszekerheid te hebben. Dankzij zijn waterbassin kan Van Hekken komend voorjaar voor het eerst beregenen tegen nachtvorst. Hij hoopt dan ook op volle kisten appels en peren. De provincie Zeeland is al jaren bezig met een deltaplan zoetwater om te kijken hoe ze de boeren kan helpen aan zoetwater. Daarbij wil de provincie ook kijken naar alternatieve methodes, zoals bijvoorbeeld druppelirrigatie. Het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp is een van de ondertekenaars van een open brief van oorlogsmusea in het land. Daarin vragen de musea op te houden met de coronamaatregelen te linken aan de Tweede Wereldoorlog. Zo dragen sommige antivaxers tijdens demonstraties steeds vaker jodensterren. Zeer kwetsend voor overlevenden van de Holocaust, stellen de musea. Volgens de musea zijn coronamaatregelen niet te vergelijken met het uitmoorden van een hele bevolkingsgroep. De vervuiling van de Westerschelde met PFAS is al zeker 2 jaar bekend. Maar met de meetgegevens is helemaal niks gedaan. Een rapport van de Internationale Scheldecommissie met gegevens over het giftige PFAS laat al die tijd op zich wachten. De Partij van de Arbeid in Terneuzen wil nou weten waarom geen enkele instantie aan de bel heeft getrokken. Aan de Italiëlei in Antwerpen huist op de bovenste verdieping van dit flatgebouw de Internationale Scheldecommissie, de ISC. Zij rapporteren over de waterkwaliteit van de Schelde en sinds 2 jaar kijken ze ook naar de concentraties PFAS. Sinds oktober 2019 doen we dat. En waren die concentraties PFAS toen al heel hoog? Die concentraties waren heel hoog op bepaalde plaatsen, hoog op andere plaatsen. En het is een heel gevarieerd beeld dat we krijgen met de verschillende metingen. Het Terneuzense raadslid Laszlo van der Voorde heeft vragen aan het stadsbestuur over die hoge PFAS-gehaltes destijds. Ja, mijn vraag ook richting dit college is, zijn zij daarvan op de hoogte gesteld? En een bredere vraag natuurlijk, waarom is het publiek hier niet in meegenomen? De ISC rapporteert aan haar opdrachtgevers. Dat zijn 6 overheden. 3 nationale, Nederland, België en Frankrijk, en 3 regionale in België, namelijk Vlaanderen, Wallonië en Brussel.
Maar de rapportage met de gegevens over 2019, waarin PFAS dus aan de orde komt, is er na 2 jaar nog steeds niet. Die zijn nog niet goedgekeurd. Ja, er gaat een handelsproces aan vooraf. De gegevens moeten door experten geïnterpreteerd worden. En dan moeten die samengebracht worden. We moeten zien dat we vergelijken op gelijke basis. En dan moet men de goedkeuring geven op dat rapport. Dus dat rapport is ook nog niet aan de verschillende overheden gestuurd? Nee, dat is nog niet ter beschikking. De ISC is niet de enige commissie die zich met de Schelde bezighoudt. Er zijn nog tal van andere commissies en raden. Waarom heeft er niemand aan de bel getrokken, vraagt Laszlo van der Voorde zich af. Een aantal zegt primair als doel te hebben het bewaken van de waterkwaliteit, het meten van lozingen. Ja, en mijn vraag is van al die overlegorganen, hoe komt dat dan op de juiste plaats terecht? En hoe kan het dan toch eigenlijk zijn dat zoveel overheidsinstanties tot nu toe zeggen er eigenlijk geen weten van gehad hebben? Het gemeentebestuur van Terneuzen heeft 4 weken de tijd om de vragen van de PvdA te beantwoorden. Het schilderij met de Balinese danseres Nisadri van Willem Gerard Hofker is dinsdag in Middelburg verkocht voor €590.000. En dat is meer dan verwacht voor het Zeeuwse Veilinghuis. Voor de veiling van dit topstuk was iedereen behoorlijk gespannen. Ja, toch wel een beetje. Ik heb vannacht wat minder geslapen. Veel dingen waar ik over na moet denken. Want dat dit bijzondere schilderij veel op zou brengen, is volgens de visser niet gek. Je hebt een select aantal kunstenaars, waarvan Hofker er 1 is, die echt iedere verzamelaar wil hebben. Die zijn eigenlijk alleen maar te vinden in musea. En dit is echt de laatste kans dat iemand nog zoiets kan kopen. Hofker schilderde het werk in 1938 toen hij op Bali was. Daarna, in de oorlog, heeft hij in een jachtkamp gezeten. En in dat kamp heeft hij het moeten verstoppen. De schilder hield het doek zelf tot 1961. Waar het werk nu naartoe gaat, dat is nog niet bekendgemaakt. 5 mannen zijn veroordeeld voor hun aandeel in de griepsoverval. De rechtbank in Middelburg legt celstraffen op tot 5 jaar. De rechtbank is ervan overtuigd dat de 5 veroordeelden deel uitmaakten van een groep van 7 overvallers. Al is nog niet helemaal duidelijk wie nu precies welke rol had. De rechtbank kan niet precies vaststellen wat de rol is geweest van elk van de 7 daders. Zo is onduidelijk welke van de daders nu in die woning zijn geweest. Wel is voor de rechtbank duidelijk dat de 7 daders samen een plan hebben gemaakt, samen hebben gewerkt aan de voorbereiding en de uitvoering van het misdrijf en samen ook de buit hebben gedeeld. Dat maakt dat zij ook samen verantwoordelijk zijn voor dit misdrijf als medeplegers. De Middelburgse rechtbank ziet voldoende bewijs in gevonden DNA-materiaal, bewijs van telefoons van de verdachte, die dus ook zijn waargenomen in de buurt van de overval, en er zijn getuigenverklaringen. En ook kunnen hoge uitgaven die de veroordeelden deden na de overval volgens de rechtbank niet goed worden verklaard met hun normale inkomsten. De mannen moeten nu ook de vrouw die werd overvallen €2000 schadevergoeding betalen en daarnaast de Stichting Grieps ruim €360.000 betalen. Dit hele gebeuren is natuurlijk geen overwinning, alleen dat geld is wel een dingetje. Wij moeten er alles aan doen, aan leven, om het voor elkaar te krijgen, helemaal. En een ander die leeft erna om zo te leven en die hoeft helemaal niks. En ja, dat bij elkaar, dat geeft natuurlijk een enorm onrecht. Er zijn nog 2 andere verdachten in deze zaak en die komen later voor. Tegen een 57-jarige inwoner van Oud-Vossemeer is ruim 2,5 jaar cel geëist. De man heeft een schuur verhuurd waarin een cocaïnewasserij bleek te zitten. Behalve de celstraf is ook een boete van €20.000 geëist. Zelf zegt de man dat hij niks wist van wat er in de schuur gaande was, maar justitie twijfelt eraan. Er mogen toch weer helikopters landen en opstijgen bij vliegveld Midden-Zeeland in Arnhemuiden. Eerder deze week was de limiet van 800 helikoptervluchten voor dit jaar bereikt. En was de nieuwe vergunning nog steeds niet gepubliceerd door de provincie. Dat is nu alsnog gebeurd, waardoor er weer gevlogen kan worden. Vanaf Midden-Zeeland vertrekken onder meer helikopters voor het onderhoud aan windmolenparken op zee. Geen APK-keuring voor je auto, maar voor je bedrijf. Het is een ludieke actie van Dogwise om bedrijven te helpen toekomstbestendig te worden in deze moeilijke periode. Alle ondernemers zijn welkom. Van acute nood tot aan een heel programma van 10 weken. We kunnen het allebei aan. In allerlei configuraties en mixen kunnen we het aan. Dus ook als het helemaal verkeerd zou gaan met lockdowns en langere lockdowns, dan kunnen we nog steeds ondernemers goed helpen. In ongeveer een half uurtje wordt een plan besproken en vervolgens is het aan de ondernemer of die verder wil met het traject.
Ja, ik sta open voor wat zo'n programma te bieden heeft. Ik zou daar inderdaad wel mee aan de slag willen gaan, ja zeker. Om support te ontvangen, gewoon een praatje te maken en wat ondersteuning te krijgen, denk ik, in het algemeen. Ondernemers kunnen zich gratis aanmelden voor het SOS-programma dat volgende week van start gaat. Vlaanderen wil op de grens ruim 400.000 kuub bagger storten die mogelijk is vervuild. De grond is opgebaggerd bij de aanleg van de Oosterweelverbinding in Antwerpen. En juist bij de aanleg van die tunnel kwam uit grondonderzoek naar boven dat de 3M-fabriek jarenlang illegaal te veel PFAS heeft geloosd. En als Zeeland de storting in de Westerschelde nog wil voorkomen, moet het snel in actie komen. Hier, bij de Schaar van Oude Doel, net over de grens in België, wil de Vlaamse regering in totaal 430.000 kuub bagger storten in de Westerschelde. Dat leidt bij D66 in Provinciale Staten tot grote zorgen. En die grond wordt uitgebaggerd bij de locatie Oosterweel. En die locatie bevindt zich binnen 1 kilometer van de 3M-fabriek. Maar onze verwachting is, omdat dat dus zo dicht bij die 3M-fabriek zich bevindt, dat daar dus heel veel PFAS in dat sediment zit. Nou, daar ga je dan sowieso al loswoelen. Je gaat dat ook nog eens hier zo dumpen. We staan op 1,5 kilometer van de Nederlandse grens. We verwachten dat die waardes, die concentratie dus omhoog gaan. Tegen de vergunning om bagger in de Westerschelde te storten kan nog tot eind december bezwaar gemaakt worden. Versluis hoopt dat het provinciebestuur dat ook doet. En dat we in ieder geval heel duidelijk krijgen van wat zit er nu echt in die grond die daar zo weggehaald gaat worden voor die Oosterweelverbinding. 3 mannen moeten tussen de 3,5 en 5 jaar de cel in vanwege de smokkel van ruim 500 kilo cocaïne. De mannen zijn vorig jaar in Breskes opgepakt nadat ze de drugs in pakketten uit de Westerschelde hadden gevist en aan wal wilden brengen. De drugs waren eerder vanaf een containerschip uit Ecuador in zee gegooid. De mannen zouden eerder ook al drugs uit zee halen, maar dat ging mis, waarna de lading drugs op de Zeeuwse stranden aanspoelde. Het was donderdagmiddag 40 minuten stil op de markt in Middelburg. Met een stilteprotest vroegen studenten van de University College Roosevelt aandacht voor seksuele intimidatie. Uit een enquête onder 92 studenten blijkt dat de helft hiermee te maken heeft. Dat je s'avonds over straat fietst en je toch net niet helemaal veilig voelt. Of dat je terugkomt van de hockey of dat soort dingen. Dat je toch net meer bedekt wil zijn. Dus niet dat mensen aan je willen kijken. Ik heb hier ook momenten meegemaakt in Middelburg dat ik rond heb gelopen. En dat er een keer een incident is geweest. En ik merk ook gewoon dat daar best wel een stigma op zit. En ik vind het belangrijk dat daar bewustzijn voor gecreëerd wordt. Het liefst wil de organisatie dat seksuele intimidatie helemaal verdwijnt. En dit protest moeten Middelburgers met de neus op de feiten drukken. Het is wel een groot probleem, 55%, dat is best veel. Er werden 30 studenten verwacht om te protesteren, maar het dubbele stond dus op de markt. De gemeente Hulst gaat Rijkswaterstaat dwingen om de vervuilde dijk bij Perkpolder aan te pakken. Daarmee komt de gemeente de 5 boeren tegemoet die met hun akkers tegen die vervuilde dijk aanzitten. Als Rijkswaterstaat 1 juli geen goedgekeurd plan van aanpak heeft, dan komt ze dat op een dwangsom van 5 miljoen euro te staan. De dijk is aangelegd met honderden duizenden tonnen grond waarin nog steeds stoffen als arsen, benzeen en chroom zitten. Landbouwers, van wie de akkers aan de dijk grenzen, stellen dat de aanwezigheid van verontreinigde grond in de dijk in strijd is met de bodemwet en dat er direct maatregelen moeten worden getroffen. Over dat laatste is de gemeente Hulst het in ieder geval met de boeren eens. We zitten nu in een stadium, er is alleen nog maar onderzoek gedaan. Er is nog geen sparende grond gedaan, er is nog niets, er is nog geen voorziening getroffen. En het risico is groot dat straks nog een nader onderzoek komt en nog een nader onderzoek. En dan is er nog niets gebeurd. En vandaar dat we nu gezegd hebben van we moeten een piketpaal zetten met een claim erop. Niet dat we elkaar niet vertrouwen, maar het is wel mooi dat we binnen die termijn ook het resultaat kunnen hebben dat er een oplossing is voor de thermisch gereinigde grond in de zeedijk. Het plan van Rijkswaterstaat moet uiteindelijk goedgekeurd worden door zowel de gemeente Hulst als de provincie Zeeland. Het belangrijkste is dat de milieusituatie rond de dijk goed beheersbaar is. Dat betekent dat er niet verdere spreidingen plaats gaan vinden. Ja, eigenlijk zou je plat kunnen zeggen, er is een probleem en hoe kunnen we het nou met z'n allen oplossen? Het afgraven van de dijk, zoals hier ook al eerder in Utrecht is gebeurd, is volgens de gemeente Hulst nu nog niet aan de orde. Mochten alle andere opties om de situatie onder controle te krijgen niet werken, kan dat altijd nog ter sprake komen, zegt de gemeente. Het gaat niet goed met de oprichting van het Delta Kenniscentrum. Deelnemers Universiteit Utrecht, de Wageningen Universiteit en ook onderzoeksinstituut NIOS hebben nu grote twijfels. Zij hebben aangegeven dat ze twijfels hebben, of in elk geval onduidelijkheden hebben over de financiën en de governance.
En als je dan goed kijkt wat ze daar uiteindelijk zeggen, dan zeggen ze ja, er ligt een plan voor waar wij ons niet geheel aan kunnen conformeren. Het Delta Kenniscentrum is een belangrijk onderdeel van het compensatiepakket voor de misgelopen marinierskazerne. De plannen voor het centrum hebben al verschillende keren vertraging opgelopen. Alleen de Zeeuwse onderwijsinstellingen, UCR, Scalda en HZ, die staan nog achter de plannen. Tot aan de kerst zullen er allerlei Amerikaanse militaire voertuigen door onze provincie trekken. Het maakt deel uit van een groot militair transport. In totaal worden er 2000 voertuigen via de weg naar Duitsland vervoerd. En ook vliegen er zo'n 40 helikopters vanaf Vlissingen naar Woensdrecht en vanaf daar door naar Duitsland. Het is druk in de haven van Vlissingen. Er lopen zo'n 400 Amerikaanse en 60 Nederlandse militairen rond om het transport zo goed mogelijk te begeleiden. De voertuigen en helikopters worden van grote schepen gelost. We hebben een Amerikaanse helikopterbrigade die binnenkomt vanuit Amerika. En we hebben een Amerikaanse helikopterbrigade die hier een 9-tal maanden gezeten heeft en nu terug naar huis gaat. Naast de helikopters van het type Chinook Apache en Black Hawk gaat het hier om ondersteunend materiaal. Dus Amerikaanse voertuigen, trucks, jeeps, maar ook containers met materiaal om de hele zaak te ondersteunen. Met al die militaire materialen in de haven van Vlissingen is er natuurlijk ook een hoop bewaking nodig. Daar zijn de Nederlandse militairen van de Nationale Reserve verantwoordelijk voor. Het is eigenlijk al een stukje beveiligde haven. Maar omdat het een tijdelijk militair object wordt, moet het ook voldoen aan de militaire eisen. Dat betekent dus wij nemen eigenlijk de afscherming van deze haven over. Dus we gebruiken camerasystemen, we hebben militairen, bewapende militairen die het terrein bewaken, patrouilleren. En op deze manier kunnen we het terrein goed veilig houden voor al dit Amerikaanse materiaal. Het gaat dus om een militaire operatie waarbij helikopters en andere voertuigen Europa ingevoerd worden. Je ziet het hier achter mij. Allerlei helikopters. Er zijn honderden militairen die hieraan meewerken. En de Zeeuwen gaan er natuurlijk wel wat van merken. Uiteindelijk gaan er zeker helikopters overvliegen. Binnen Nederlandse landsgrenzen, uiteindelijk richting de Duitse grens, dus niet over België. Dat gebeurt hoofdzakelijk, of eigenlijk alleen in doordeweekse dagen. En ook niet gedurende de nacht of iets dergelijks. Dus het is de moeite waard om het in het gaten te houden. Op de weg zullen er weinig voertuigen te zien zijn, omdat veel materiaal in containers vervoerd wordt. De militairen hopen voor de kerst klaar te zijn met de operatie. De beroemde transgenderkip uit Oosterland komt toch niet in een museum. U weet wel, die kip die opeens mannelijke kenmerken begon te vertonen en op zijn zuster sprong. De kip overleed onlangs, waarna het Natuurhistorisch Museum in Rotterdam zich meldde. Die wilde de transgenderkip opzetten voor zijn collectie dode dieren met een verhaal. Maar het dier bleek door de eigenaar al afgevoerd naar een destructiebedrijf. Dus geen plek in het museum voor de Oosterlandse transgenderkip. Tot zover Zeeland de Week, het overzicht van het belangrijkste Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag. Alvast een hele fijne avond en graag tot morgen.